Goedemorgen allereer. Ik probeer het deze keer op deze manier. Een soort van podcastvorm. Om wat tijd te besparen. En het is een experiment. Graag jerk via mag tenoi wat je hem ervan vindt. Wat een wieke. Poeh hé. Ik ben nog maar een dikke wieke in pij. En ik ben al door heel wat shit heen gaan. En eerlijk zijn zit ik er nog steeds middenin. Ik heb prachtige dingen onthelen wist. Maar ik kom mezelf behoorlijk zien. Ik ben verloren Arun Simmer. In goede zin. Ik ben sterker geworden. Steer meer van mezelf in. Jou beter mijn grenzen noemen. En ik weet beter wat ik wil. Ik kom heel tijd dichter bij mezelf. Maar ik merk, toen ik hier weer omkwam, dat de vrienden die ik hier heb, nog net helemaal wend binnen om die nieuwe Petra. En zij wil hetzelfde bleun binnen. Ik roen jezelf ik zien noemen. En eerst vielde ik en dacht ik, misschien past Pij wel net meer, misschien past je wel net meer. Maar ondertussen heb ik besloten dat ik het hier wel graag proberen wil, want ik vind het een prachtig dorp. Het is alleen nog aan mij om mijn nieuwe pa te vinden. Hoe kennen ze nieuwe Petra hier in werkje? En dat houdt dus misschien in dat ik meesken ik loslitten mooi. En dat vind ik dan wel een moeilijk stuk. Want dat is een programma wat bij mij nogal een ding is. Bang om meesken te verliezen omdat ik van mezelf kies. Ik merk vooral dat de meesten om mij heen, en net elke niet, maar wel een aantal van mijn beste vrienden, dan net zo helemaal wijvien van die Petra die haar grens zo joeg. En dan worden er stikken bij hun triggeren. Ik ben ondertussen heel tijd maar mezelf ontwerpen de laatste jaren. Als ik ergens triggerd word, of ik veel pine, of ik veel oude stikken wat boppen komt, dan lees ik dat bij mezelf en ga ik daar maar aan het werk. Ik merk dat een aantal vrienden hier net zo eerlijk naar zichzelf zeggen. En vooral het op mij scoren. Mij op mijn geweten werkje, zielig dwang gaan, of in de slachtofferrol, waarom ik net meer tijd met haar in trouw breng. En op dat punt triggeren ze mij enorm. Dat zaait eigenlijk dat ik dus net mijn grenzen oorja mooi, omdat ik dus oors net genoeg tijd voor haar heb. Net goed genoeg ben en hun misschien verlies. Juiste joen hier ik even helemaal skimmingnocht. Ik kreeg saffelen naar mijn eren. Ik kreeg saffelen appjes en rotzo naar mijn tag ooit, dat ik alleen nog maar meer en meer om mezelf begon te twijfelen. Ik ga doen mijn Roald bellen. Ik zei, help alsjeblieft. Ik ren vast en ik heb die even nodig. Roald kan altijd heel goed het even van een andere kant bezien. Hij kent mij ondertussen goed en ik mijn situatie en mijn programma's. Hij liet me inzien dat het juist precies wie waar ik om werkje mocht. Het binnen eigenlijk 4 à 4 verhalen, maar precies hetzelfde programma. Petra zei hij, twijfel je net om diezelf. Lees het net al bij diezelfde deel. Dit binnen hun stikken en hun programma's die zij bij die deel gooien. En wat die stik hierin is? Die programma. Grens nu Jan en bleef bij diezelf. Oké, dus dat ging ik doen. Grens nu Jan en duidelijk zei ze bepaalde dingen dat ik dat dus net meer pik, dat ik er net meer om mooi doe. Eng, zeker eng. Want dat betekent dat ik misschien sommige mensen wil verliezen zal. Maar dan kies ik wel van mezelf. En zou de Roald me doen herinneren, waarom best dat ik alweer? Voor diezelf toch? Ja. Dus ja, dit stuk wordt vast nog vervolgen. Maar we hebben leuke dingen aan deze week. Ik ben een dag erop uitwist. Ik heb een scooter hier. Ja, echt wel een oud ding. Het ding donder haast uit de koor, maar kleer. Hij heeft me naar een hotspring gebracht. 40 à 50 minuten van Pij. Mooi betiert in de morgen. Nou ja, een uur is het zien. En het mooie weer, doe ik daar rondkwam, wie ik helemaal alleenig. Het wie een gratis hotspring hier als jongen. En ik dacht misschien, oeps, is er nog wel iepen? Want er is helemaal geen in. Dus toen had je wel bordjes van danger, 100 graden, tinkerom, net in het wetter, 94 graden. Ik heb mooie filmpjes maken. En volgens mij heb je foto's, die kan ik je misschien wel even bijsturen. Vet leuk. Ik wist dus net zeker dat ik wel zwemmen mocht. En zwemmen koerde net echt, maar het wetter van hotspring hier, dat is al hier helend. Dus het is vooral lekker erin zitten gaan, in de jacuzzi, zeg maar. En het wetter zien werkt wel litten. Wat wel minder chill is dat het hier natuurlijk heat is. Daarom ga ik wat betierder in de morgen. Maar
een lekkere warme jacuzzi is natuurlijk volle lekkerder als het buiten koud is. Toen ik hier kreeg wie, kwamen er nog drie Thaise jongens omrieden. Ik meen dat ze de werk, maar dat dienen ze net. Maar ik heb aardig en gezellig met hun kletsen wist. Het wie een leuke dag. Na de hotspring ben ik nog even bij de canyon wist. Een prachtig plak vind ik altijd. Iets oors moois. En dat schuimt vast over het tijdje in een vlog waarom. Dat is er echt bij. Ik zie het in een Lietse restaurantje, lekker thee te drinken. Tot ik er niet is, al je meesten op een strittensteensje die alle de camera erbij pakken en iets aan het filmen willen. Ik zou daar willen kennen. Hier gebeurt wat. Samen uit het niks, in een simpel kroegje aan de kant van het dik, stiet er een Koreaan die het al de verschorens mooi opera ontjong is. Gewoon uit het niks. Prachtig mooi. Heel leuk. Juist er op een sneusmerken het er het nog eens dien. Dat komt vast wel in een van de filmpjes waarom. Dan heb ik nog een heel mooi oombad gekregen. Ja, een oombad. En ik moet nog even zien wat ik er maar doe. Want dit oombad en de gesprekken en alles omtrent het hele oombad triggert ik weer heel zo bij mij. In wat verstik mag ik Gimme Grace nu aan? Wil ik dit net? En wat voor gevoel moet ik wel luisteren? En wat is hartstikke angst? Nou ja, het oombad. Ze hebben mij vragen of ik hier als juf wezen wil bij een internationale squalle. Het is een squalle die eigenlijk opzetten is terug een memjeren. Het is nog maar krek starten dus is maar. Vorige jaren die is het wel een beetje. Maar nu hebben ze echt in je verste groep van 16 bijen van dus oerloer de wereld. Maar ieder hun eigen niveau. En de meesten binnen van gezinnen die het altijd hoe een reis gewist hebben. Dus de meeste bijen hebben altijd een les gehad van huid of mem onderwijs. En dat is dus maar krek wat ze leerd hebben, wat ze dien hebben. En momenteel ben er dus ik een heel soort uit Israël. Een heel soort bijen uit Israël kennen dus nog net Engels. Dus dat is wel een grote uitdaging. Hoe ziet ze daar eruit? Nou ja, dat is... eerst beginnen ze met yoga. En dan een uren rekening en een uren Engels. En dan middags... dan gaan ze nog eten met elkaar. En het maatje ze met elkaar. Dus maar al die 16. Dus dat is eigenlijk die 16 in de hele squalle. Maar ook een eten maatje. En dan middags doen ze nog iets creatiefs. Drummen. Of iets met theater. Of iets, schilderie. Orendingen, zeg maar. Orenvakgebieden. Nou, is er een ruzie geweest met een orenleerkracht die zich helemaal, geen litten had waar de bij wie dus die is per direct eruit zetten. En Bo, mijn borman, die jouwt er dus muziek en dramalessen en die zei, hey Petra, toen ben ik leraar toch? Wij zie je naar leraar. Natuurlijk gong eerst al mijn bijlen rinkelen van, nee, dat wil ik net. Ik wil mijn eigen dingen hier doen. Ik wil het onderwijs even loslaten. Maar ik ben er ondertussen wel achter dat dit, vergeleken met wat ik thuis doe qua onderwijs, dat dit echt compleet wat oors is. Ik heb juist een gesprek gehad met die vrouw die het opzetten had. Zij is ik Nederlands. En na uw hele verhaal zei ze, dan kerst het volgens meer Schenk kennen als kinderdagverblijf dan als squallen. En we hebben juist in je nodig die hier orde schept. En net orde, maar vooral orde in de lessen. Gewoon die bij een zittenlid en die het voorbereid is. Want ze zei, ja, we hebben nou leraren, die niet echt leraren binnen, maar die gewoon hun ding doen. Die er komen 5 minuten voordat hun les is. Ze binnen onvoorbereid. Ze verwacht dat de directrice alle materiaal regelt, alles doet. En ik zei een beetje wat ik dacht qua mijn werk. En ze stond eigenlijk te springen om die, ik denk dat ik daar wel heel wat van kan. Nou is het wel aan mij om van, ja, wil ik dat? Dus ik wil wel betalen en voor Thaise dingen wil ik redelijk betalen. Maar vergeleken met Nederlands is het natuurlijk helemaal niks. Ik zoek ongeveer, dat ik er een hele dag werkje zoek er misschien hetzelfde krijgen als wat ik in Nederland, in een jaar of in een oren verdien. Maar ja, daar doe ik net van dat ik voor de ervaring. Ik wil sowieso, ken ik de easy zien,
om er een beetje een beeld van te krijgen. Als ik dat ik zin in heb. Aan de ene kant jokt het enorm om te zien van ik wil hier heel graag orde in de chaos brengen. En vooral ik wil die band echt goed onderwijzen aan. Als ik het wat ze dat nou te dienen, denk ik, daar ken ik een heel soort betekenis. Maar ik wil graag mijn eigen grenzen bewaken en dat ik me er net helemaal in verliezen ga. Ze hebben nu 2 dagen in de weekendles, dinsdag en woensdag. En deze vrouw zei eigenlijk juist van, nou ja, er zijn nog een heel soort ouders, er komen heel tijd meer. En vooral ik uit Israël. Dus ze wil eigenlijk nog een groep meiden en dan de waasje opzetten. Dat die nieuwe groep dan de man die in de waas in de squallen giet. En dat ik dan degene ben die daar dan de hele verantwoordelijkheid neemt en de boel runt. Nou, is dat me eerst wel even wat te volgen. En ik wil eerst wel even zien hoe de tijdje giet. Maar het is wel een leuke nieuwe uitdaging. Heb ik verder nog wat beleefd? Ja, ik heb van alles beleefd, maar... Oh ja, dit weer al even grappig. Tim kwam mooi het idee. Nou, we hier toe Jild en Jild besparrie en hoe je je leven kennen. En toen kwamen we samen mooi het simpele ding wetter. Want ja, ik weet net dat je met witte, maar het wetter uit de kraan kan ik je net drinken. Dus je keep je flesjes en flessen en flessen. Vorig jaar hier ik al ontdekt dat er in het dorp een paar van die vulapparaten staan. Dus dan keep je een paar flessen en dan die opbinnen. Dus er in je bad in, dat is echt helemaal niks, maar voor het idee. En dan vul je die fles. Dus vorige hier dan wie ik, in de zoveel dagen sjouw ik me al je lege flessen heen, vul ik ze in je vrieën en sjouw ik me al die flessen weer waarom. En dan heb ik weer een wetter voor een paar dagen. Maar dan zei Tim, kerst beter zo'n grote, echt zo'n hele dikke grauwe fles keepie. Die ben maar 20 baht. Het is helemaal niks. 20 baht is, weet ik veel, 50 cent of zo. En dan heeft 5 gallon. Geen idee even hoeveel liter dat is. Maar dat kan ik wel echt wel een week minstens, maar even een oordeel week. En hij is zo volle makkelijker. Maar ik zei, ja, het is weer te zwier en hoe doe ik dat dan? Maar hij zei, nee joh, de kerst wel heel makkelijk bedienen in die winkel. Hij heeft van die pompjes die kerst erop zetten. En hij heeft 2 soorten. Eén is 134 baht, dat gaat dan elektrisch en die draait erop en dan druk je op het knopje. En hij heeft gewoon een kraantje, zeg maar. En hij heeft een goedkopere versie, zei er. Dan pompt gewoon met de hand en dan heeft ze het wetter eruit. Interessant. Ik liep diezelfde dag, heb ik nog zo'n hele grote bak wetter bij mij in het huisje staan. Hartstikke mooi. Inderdaad, ik moest nog voor die pomp hebben. Dus ik ging naar de desbetreffende winkel waar hij me heen stuurt. Ik denk, ik doe dit nou om je te besparen. Dus ik wil eigenlijk net dat pompje voor 135 hebben. Want ik weet het zelf weer, als ik dan weer ergens oors in ga of ik blijf net zo lang in paai, moet ik dat ding weer mooi sjouwen, want ja, ik heb er niet investeerd. Nee, ik ging gewoon voor het goedkope ding. Dan kan ik hem hier de glitten en dan keep ik ergens oors weer wat nice. Dus ik vreeg je om het pompje. Ja, nou, ik zou nee, net een elektrische, want net alleen nog om het yield, maar ik om het feit dat ik net zo volle stopcontacten heb. En het gewoon net praktisch is dat dit onder stroom zit. Dat past gewoon net in mijn huisje. Dus ik, om die reden, wil ik graag gewoon een simpele pomp hebben. Ik vertel haar zus en zo, mooi. Ja, zei ze, ja, we hebben nog wel een pomp zonder elektrisch. Maar, ja, ze laken wat. Maar die koek wel broeken. Achter in de winkel. Ze rint maar met haar heel op plak. Ik snap toch net helemaal waarom wat dat tegen wie. Maar klaar. Nou, een pomp, door de ene kant in het wetter dus, kniepst in dat ding en sap pompt het wetter eruit. Helemaal prima. Dus, ik heb hier dat ding, 28 baht maar, dat is helemaal niks. Wiels Tim zei, dat ding is 50. Nou, ik denk helemaal mooi, kijk nou een koopje. Dus, ik doe tussen wat mee ompielen, wel wat gegriem. Want dat moest dus elke keer wel weer de dopper opdwaan en hier maar ik denk klaar, het werkt. Maar aan de ene kant lekt het pompje een beetje. Dus een volgende keer, een paar dagen later, dat Tim bij me wie. Ik zei, tje, ik heb die pomp gekocht, maar er zit het gods in. En ik dacht, misschien kan hij het wel even uitdoeken, dan wie het weer goed is. Maar Tim schudt mij omkomen met die pomp. Begint knijterhut te laten zien. Hij zei, wat is dat hier? Nou, ik zei, ik heb die pomp. Waarvoor? Nou, ik zei, dit is de pomp voor het wetter. Dus zei, er is een elektrisch en een zonder elektrisch. En dit is de zonder elektrisch. Hij laat dubbel van het laten zien. Hij zei, wist wel wat je kocht.
dit is een pomp van benzine. Om het uit de auto te pompen of uit scooter. Dit is helemaal net van water. En toen dacht ik, oh my god, daarom paste het dus ik helemaal net op die kraan en op die iepening van het watterding. Nou, leuk genoeg stonden er nog 2 man bij die mij ik smakelijk uitlaken hebben. Maar klaar, ik heb een verrekte pomp, hij moet er wel van benzine wezen. Maar zolang ik nog geen betere heb, werkt het die voor mij. Nou jongens, dit weer het weer voor deze week. Ik ga graag van je, als je hem überhaupt dit luisteren hebben en wat je hem ervan vindt, als je hem het leven lezen, ik helemaal prima. Alles mag, ik ga het graag. Als je het wel fijner vindt dat je hem het luisteren kennen, ik helemaal prima. Wees gewoon eerlijk, want daar heb ik het meest aan. Een hele fijne snuit, dat weet ik. Doei doei!